Ik ben de geniteurs, de kruisingsouders, ben ik een beetje aan het opbinden. Ik hou meestal een stuk of 3, 4 stengels aan. Er wil ook nog wel eens één meer wezen. Want die aardappel die gaat in meerdere etages bloeien. Dus ik krijg nog wel meer kans als die ene laag. Maar meestal is de eerste etage waar de meeste bessen van aanslaan. Dus het meeste effectief is. Ik zorg dat er een beetje ruimte komt bij de stengels. Dus ik haal de middelste bladeren eraf, die naar binnen steken. En dan bind ik ze op. Haal ik de bladeren onderen er nog een beetje af. Dan kijk ik nog even bij de top. Haal ik de binnenste bladeren ook een beetje weg. En dan kan die er weer even tegen. Ik ben redelijk laat met opbinden. De eerste bloemknoppen zitten er al in. Maar die aardappelplanten een beetje pesten, dat helpt wel. Dat ze dan beter gaan bloeien. Als zo'n plant met 4, 5 stengels zo bij elkaar bindt, dan is het onoverzichtelijk. Is er haast niet meer bij de bloemen te komen. Dus vandaar dat ik al die binnenste bladeren eraf haal. Kijk, zo wordt het een stuk beter. Nu heb ik ze een paar weken terug al teruggezet op maximaal een stuk of 5 stengels. Maar als ik nou te veel stengels heb, dan zet ik mijn hand erop. En dan trek ik gewoon die stengel eruit en dan hoop ik dat die er bij de knol afgaat. Want als er een stuk laat zitten of ik snij hem af, dan krijg je daar de hele zomer weer groei op die je er iedere keer weer moet afhalen. Sommige mensen die werken dan maar met 1 stengel of met 2 stengels. Ik heb er graag een paar meer. Dan zit er hier maar 2 aan. Dan zit hier een mooie dief in, dus die laat ik staan. En dan gaat die straks mee opgebonden worden. En dan heb ik dan 3 stengels. En nu kan ik er mooi bij om de stallone eraf te halen.
en de knollen die er eventueel al aan zitten. En dat bevordert de bloei. Deze gaat om het zeer donkergele vlees. Er zitten al mooi knolletjes aan. Nu zijn jonge knollen, die zijn vaak erg bleek in het vlees. Meestal komt de kleur er later op. Dus ik ben daar nu wel benieuwd. Dit is lichtgeel in een proefveld. Nou, hij is nu bijna wit. Dan ben ik dan ook wel benieuwd wat die gele nu doet. Ook eens eentje versneden. Nou, die is nu al behoorlijk geel. Nou, dat is wel een bijzonderheid in dit stadium. Bedankt voor het kijken.